Wat hebben we hier? Ja, dit is mijn geboortekaartjesverzameling. Dat je steen haast 25.000. Begin ga ik alles sparen, maar dat doe ik niet mee. Het is nou echt alleen de bandjes die geboren zijn in Friesland. Nou, dat ben er heel wat. Dit is het alleroudste kaartje. En volgens mij is het van jongetje 15. En het houdt hierop met 2000 centjes. Nou, hier ben ik tweelingen, 124 tweelingen heb ik. Ik ga een drieling en een vierling. Dus dat iemand in Friesland zijn bettenkaartje kwijt kan, dan moet hij even bij jou bezitten. Ja, dan mag ik gerust bellen of mailen. Ja, dan zie ik hem even op. Hoe kom je aan al die kaartjes? Nou, de meesten zeiden van, nou, Theo is met me overleden of zo, dan bellen ze me op van wat kaartjes. En dan denken ze voor aan mij. Ja, en dan hang je zo naar door, of ze lezen achterhuis, of de brievenbus. Ja, en via de computer, ruil je maar helpen de meesten. Dus via Marktplaats. Nou ben ik eigenlijk wel heel benieuwd dat jullie mijn kaartje hebben. Dan maken we die aan even opzieken, hè? Misschien is het er wel in. En dan maak ik even het iertal weten. Jongetje 60. 60. En wat is de achternaam? Wiersma. 18 november? Ja. In Franeker. In Frentje. Ja. En dat is ja, sure. Dit is er. Maria Wiersma. Ik ga ze net op alfabetische volgorde, dus die moet even ziekje. Nou, maar ze eens even zien. Nee, dan moet er dit wezen. Dat is een Maria. Jeetje, ja, wat leuk. Heel mooi. Maaike mij nemen. Als hem haar was, meisje wel haar. Ja, dat vind ik heel leuk. Ja, dank tuurlijk. wel. Ja, meisje wel haar. Nou, is er natuurlijk ik nog in je wens voor jou dat jou je eigen kaartje waarom vinden. Ja, dat zou heel mooi zijn. Dat is echt een droom die dan uitkomt, want daar zie ik al jaren naar. En wat stiet erop? Ik denk dat er teertje staat. Ik mis een teertje. En dan zit de opname wel Thea wezen. Ik kan Thea mijn haar wezen en Thea zonder haar, want mijn mensen kunnen ook heel vaak Thea zonder haar. En dan ben ik binnen in Ikkerwoord op Nijenhalen jongetje. Mijn kaartje is voort, maar ik zie je terug. Dus je moet een keer boven water komen. Toch? Tjus met die kaartje wel weg. Die direct.